ruimteschip toe en gewoon je armen strekt houden en dan is er niks aan. En goed kijken wat er gebeurt, hè. Daar gaan we. 5, 4, 3, 2, 1. Wow! Zag je dat? Hoe is het moeilijk? Druk in. Druk terug. Alle kanten. Overal hetzelfde. Daarom blijft hij stil hangen. Maar als je nou een tuitje van de ballon loslaat, dan schiet hij er vandoor. En zo werkt de raket ook. Willen jullie zelf astronaut worden? Nee. Waarom niet? Ja, in de ruimte. En dadelijk doet hij het niet meer en dan stort je neer. Zou je zelf naar de ruimte willen? Jawel. Eigenlijk wel. Alleen, Ja, dat zou je wel durven? ja, wel. Alleen de moeite die je ervoor moet doen, dat, nou ja, heel veel opleidingen en zo. Dus. Nou, het was heel interessant. Want ja, je komt niet heel vaak André Kuipers of iemand anders bekend tegen. Dus dat is best wel speciaal. Ja, het was weer een leuk publiek. Die kinderen vonden het prachtig. En het is natuurlijk ook een rare wereld die ze niet kennen. Dus dat houdt de aandacht er wel bij. Dus het is exotisch. En er zijn natuurlijk al heel veel kinderen die ontzettend veel van ruimtevaart al weten. Dat bleek nu ook weer. Die hebben de juiste t-shirts al aan en boeken bij zich. Dus dat zie je ook altijd. Ja, net als André dan de ruimte in. Zien jullie dat zitten? Nou, ik weet nog niet zozeer, maar het lijkt me wel heel leuk. Nee, ik wil liever iets anders gaan doen. Beetje te spannend misschien? Ik wil liever voetballer worden.